Of een kom. Allebei. En jij? Nou, vandaag nog weer kijken. Dat is heel mooi. Hè? Dankjewel. Vanmiddag ter gelegenheid van het 135 jaar bestaan in ons midden wilt zijn op de kampioenskeuring in Berchtesgaden. En we wensen u een genoeglijke middag toe. Dames en heren, maar ik kom over Prinses Beatrix. Hinder wat, eigenlijk toch wat in de sport een heel opvallende progressie dan wel prestatie leveren hier. Maar goed, hier ken ik heel goed mijn leden. Zelf aan u presenteren. Nou, hier presentatie van de kampioen. Norbert wordt nog even toont aan prinses Beatrix die vanzelf toen ze haar lesje vulde en zei van waar wordt het, ik Norbert en Steen hier. Als beschermvrouw had ze er vers verstaan van. In ieder geval de felicitaties voor de familie van de Zee. Dat mag toch mooi wezen. Dat je de derde keer op rij winnen, dat Beatrix ik nog eens een keer degene is die je op dat moment van hebben gefeliciteerd. Maar het is een prachtige prijs. De kampioen Marcus. En dus de kampioen Hette. Henk, zo neem je mij. Geweldig.